Hello guys, welcome to Chill. And we are gonna react to aespa with Dreams Come True. Yeah. Nee, grapje hè. Jongens, ik praat Engels omdat bij de vorige aespa video wie er allemaal meeskuit verschillende landen, Koreaanse fans die allemaal van K-pop horen en Ethiopië, Italië. Dus Amerika, echt van alles. Ja. Dus wie maar een grapje. Maar we gaan lekker reageren, so let's watch together. Yes, let's go. Ja? Oké, ben benieuwd. Let's go. Cool. Gangsta. Ik vind niet... Als je... Ik vind die outfit wel echt cool. De outfits, ja. Hey. Op zich. Oeh. Very pretty. Ja, die pastelkleuren. Wow! Oeh, wingslip. Oh. The wings. Wing. De achtergrond is vet. Ja. Dat was nou, dit nemen ze waarschijnlijk gewoon op mijn greenscreen. Nou, ik weet het niet. Ah. Het is op zich een heel makkelijk doenskast als je... Ja, beetje low beat. Ja. Goeie vibe. Gewoon lekker good vibes. Good vibes only for 2022. Oeh, wat een... Oh. Mooi. Oeh. Het heeft wel wat magisch of zo, weet je wel, dan stoer. Ja, precies. In het Engels. It's magic. Ja. God. Oh. Rap. Ja. Die outfits inderdaad ben echt goed. Oeh. Wat een coole move dit. Het is, ja, ik wil dat. Ik wil zo'n TikTok doen eens. Heel eerlijk. Ja. You gotta be mine for now and ever. Ja, oh. Oeh, dat ziet er heel mooi uit. Ja. Het nummer gaat eigenlijk om verliefdheid wat. Ja. Valt mij, het is in wetter of zo. Dus je ziet van die bubbels. Tje. Oh, shit. Oeh, de fairies. Ja. Het ziet er heel mooi uit, zo. Gewoon de upgrade van Wings, weet je wel? Ja, ja precies. Ja, ja, de Wing! Good upgrade! Oh, robot, wat? Wat is dit? Oh, wat? De ruimte? Oh. Oh, wat? Dit heeft echt gewoon niks van Wings Club, maar het is gewoon in de cool, yeah. Oh, sorry, die animations daar. Ja, oeh. Dreams come true. Oeh. Oh, dreams come true. aespa, Oh. yet again, a great song, guys. Het is echt een... Het is echt goed. Heb je echt De goed? beat is wel gewoon lekker, weet je wel? Ja, ik vond het echt, ik vond het goed. Ik weet net, ik merk nog wel van de vorige video dat het heel hectisch was, maar slangen en vlinders en Wings Club. En dat je heel soort. Maar zo'n Wings Club wel weer terugbracht. Dat wel, maar ik vond dit wel chiller. Wij worden bijna fans. Bijna fans. Ja, hey jongens, ik hoop dat jullie dit een hele leuke video vonden. Had je nog oren, ideeën of K-pop video's? Laat het een weten in de comments. For all the English fans out here, what do you think of our Frisian language? Subscribe and like. And we see you in the next video. Doei doei!